We nemen afscheid van de aanroende simmerperiode, want die was extreem, die was record warm en dat gilde dus vanaf september ongeveer de eerste dagen van oktober. In juli werd het nog net koud, maar je kan wel merken dat er wat verandert. Joen en vannacht. Bewolking, opklarings, ja, nou, ik denk toch wel droeg. En de temperaturen zitten tussen de 11 en de 15 graden, de hegere temperaturen op de eiland. En dan de wind uit het zuidwesten waait, matig en krachtig, de krachtige wind in het kustgebied. En morgen gaat het op meer staan. Steeds maar bewolking. Ja, misschien een beetje zinnen, maar dat maakt het net al te vol uit. En de temperaturen zouden bij de 18 graden heen. Dat is nog een prima temperatuur voor deze tijd van het jaar, maar let er ik eens op wat ruim of lichte ruim. En de wind, die had het al aan. Die wordt krachtig onthut in het kustgebied en komt uit het zuidwesten waait. In de jontijd in de nacht tot stormig, krijgt zo'n 8 en dan is de toon zetten. Wel, het waar van de dagen erna. Dus het fruitjoch. Allereerst maar even naar het toontje. Dat wordt een roege dag. Stormig waar, een stormige wind. En we hebben het over buien, temperatuur zomaar bij de 16, 17 graden heen. En in de jontijd, in de nacht buien, maar kon ze op tonger winsteten en soms ook zwieren winsteten. Misschien zelfs in de nacht van toontje op vrijdag wel even storm in het watergebied. Vrijdag, ik werd buien, maar wel zinnen. 14 graden, sneeuw. 12, 13 graden, een koude dag, maar betiden ruim, flink wat ruim. In de midden een enkele droege periode, maar dat stelt net al te volle voor. Ja, dan is het klinkende kleren eerst en we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.